luister naar Elvis, de leven als zij bouw. Ze schrijft van brieven, begraven het en donkerdans. Hij speelt jazz met Black Label, borrelcaps en een geraas. Van die jetset, een soepen Elvis lieve nieuwe brief. Die Anton Goosen, die koning Goosen gevriend. Vai, wijnkie, vai, die boeren zijn de rellen naar die wij. Vai, wijnkie, vai, en zij die zonnelen vangen, die zonnelen vangen, zonnelen vangen. Of tenminste net 3, 2, 3. Die bloemen haren, dus dat tattoo. En orven en leeg, en hij is naar zo Waterloo. Dansen hierin, ze dansen in stad, ja, ze dansen hier in mijn hart. En als die wereld komt, en hij maakt van haar een bon. En lacht zij op naar die hemel en zegt, tenminste doen ik het. Zo Stevie Ray Vaughan. Ach, maar je moet wijnkie, vai. Die boeren zijn de rellen naar die baai. Vai, wijnkie, vai. En zij die zonnelen vangen, je zonnelen vangen, je zonnelen vangen. Of tenminste niet 3, 2, 3.